Pas op, nu volgt een mening. De drukte maken is zoals iedere woensdag. Pieter Derks. Ja. Die maakt zich zorgen over de NS. Ja, nou, ik moet wel eerlijk zeggen, ik heb vandaag even overwogen om thuis te blijven. Niet omdat ik niet meer hier in het NOS-gebouw durf te komen, hoewel ik sinds vorige week wel heel bang ben. Maar mijn grootste angst is dat ik door een portier uw studio word binnengeloodst, waar wel een rood lampje brandt, maar niemand zit te luisteren. Dat we hier met z'n allen radiootje zitten te spelen, terwijl op de zender gewoon een marathon-uitzending van Rob Oudkerk in de bus bezig is. Je weet het niet meer zeker. Maar dat was niet waarom ik thuis wilde blijven vandaag. Ik ontdekte namelijk dat ik gewoon een column van vorig jaar integraal opnieuw had kunnen uitzenden. Op 19 februari vorig jaar had ik het over de NS en over ProRail en over politici die deze bedrijven als een makkelijk pispaaltje gebruiken om punten te scoren. En dan blijkt in een jaar tijd niks veranderd. We zitten weer in hetzelfde jaarlijkse ritueel. Er waren problemen op het spoor en opnieuw hebben Kamerleden maar één vraag. Hoe kan dat nou? Er ligt nauwelijks sneeuw en we mogen nog niet eens eigenlijk met respect spreken van een winter. Ja, dit was Betty de Boer, een Kamerlid van de VVD uit Friesland, en elke discussie aangrijpt om te klagen over de winters van tegenwoordig. Helaas heeft ze daar nog geen minister voor verantwoordelijk weten te stellen, maar haar verontwaardiging over het spoor wordt breed gedeeld. Bijvoorbeeld ook door Duco Hoogland van de PvdA. Nou, het was inderdaad nu de tweede keer in een hele korte tijd dat weer de zaak vastliep rondom Utrecht. En dat is te vaak. Dus daarom willen wij ook weten als eerste hoe komt dat. En als tweede zijn er mogelijkheden om dit op te lossen. Want je zou toch denken dat er een goed backup systeem is voor als het systeem uitvalt. Ja, zoveel verontwaardiging, zoveel vragen, terwijl ze zo makkelijk te beantwoorden zijn. Hoe komt dit? Omdat de Tweede Kamer ooit besloten heeft NS en ProRail twee aparte bedrijven te maken. Die moeten concurreren in de markt, maar moeten verantwoorden aan de politiek. Waardoor ze altijd in een onmogelijke spagaat liggen. Er is vorig jaar nog een dik rapport over geschreven, waarin geadviseerd werd om NS en ProRail samen te voegen. Maar dat rapport ligt blijkbaar ergens onder in een la, of het is misschien door de minister ergens in een kluisje op een NS-station verstopt, waarvan ze de sleutel dan weer aan ProRail heeft gegeven, want dan weet je zeker dat het ze nooit gaat lukken om het kluisje geopend te krijgen, omdat beide bedrijven daarvoor zouden moeten communiceren. In elk geval voelt geen enkel Kamerlid zich blijkbaar geroepen om nog eens over dat rapport na te babbelen. En dat is een vaker voorkomend probleem, Kamerleden die net de verkeerde vragen stellen. Vorige week kwam een jongen dit gebouw binnen die behoorlijk in de war was. Gelukkig dankzij goed optreden van de portier geen ernstige schade kon toebrengen. En dus wilde men in de Kamer heel graag even over het onderliggende probleem praten. We horen Louis Bontes. We hebben hier niet alleen te maken met het probleem bij televisieomroepen, maar het gaat om bewaking van gevoelige objecten in brede zin. Het gaat om tv-stations, synagogen, vliegvelden. Dus ik wil graag een breed debat over beveiliging en veiligheid van hele gevoelige objecten. En wat dat betekent voor politie en AIVD bijvoorbeeld. Dus een breed debat met de minister van VNJ. Ja, lekker concreet hoor. Een breed debat over de beveiliging van synagoges, tv-studio's en vliegvelden. Dat zal me een specifieke antwoorden gaan opleveren. Minister Opstelten is altijd al zo to the point. Maar op dit soort heldere vragen gaan ongetwijfeld prachtige pareltjes van antwoorden komen als we zitten er bovenop en veiligheid heeft onze hoogste prioriteit. Terwijl veiligheid volgens mij niet eens het goede onderwerp is. Er is een jongen van 19 totaal de weg kwijtgeraakt zonder dat iemand het blijkbaar op tijd in de gaten had. Dat roept volgens mij meer vragen op over de geestelijke gezondheidszorg dan over beveiliging. Sterker nog, de beveiliging heeft het fantastisch aangepakt. Luisteren en rustig houden. Meer kun je volgens mij niet doen tegen een man met een wapen. Het probleem was volgens mij dat deze beveiliger blijkbaar de allereerste was die überhaupt de tijd nam om naar die jongen te luisteren. Maar goed, het is natuurlijk makkelijker om gewoon hogere hekken en dikkere muren te eisen. En bovendien speelt er ook een andere, veel grotere angst in het hele land. Een angst die Magda Berntsen van D66 feilloos heeft aangevoeld. Voorzitter, ik zou eerst een brief willen van de minister. En ik zou daar ook in willen weten wat de minister doet ten aanzien niet alleen van het bewaken van kwetsbare doelen, maar ook wat er gebeurt wanneer dus een zender op zwart komt. Ja, dit is de kern van de zaak, de kwestie der kwesties. De grootste bedreiging van onze natie. Wat moeten we als er niks op tv is? Het idee alleen al dat één man ervoor kan zorgen dat heel Nederland vertwijfeld naar zijn afstandsbediening grijpt en nog maar 2499 zenders heeft om uit te kiezen, is gekmakend. Stel je voor, de ultieme nachtmerrie van onze parlementariërs. Je wil met de trein, die rijdt niet, dan blijf je thuis en dan is er niks op televisie. Je moet er niet aan denken. Hoewel het misschien wel een goede kans zou zijn om dat rapport over NS en ProRail nog eens te lezen, of je nog eens te verdiepen in de bezuiniging op de zorg en dan een paar echt zinnige vragen voor te bereiden. Tot zover. Pieter Derks, dank. Tot volgende week. Tot volgende.